De Raad van State heeft het besluit over de uitbreidingsplannen van waterpark Veersemeer al meerdere keren vooruitgeschoven, waardoor het geduld van de betrokkenen op de proef wordt gesteld. Het is uiteraard voor ons hartstikke spannend. Ik bedoel, maar mijn bedrijfsvoering hangt er vanaf. Ons mooi genot hangt er ook vanaf. Maar ik vind het wel gunstig dat de rechters er serieus naar kijken en de tijd ervoor nemen om tot een juiste uitspraak te komen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Dinja van Lieren wil de Olympische Spelen dit keer echt niet missen. En springen, slingeren en klauteren op het NK. Goedenavond. De plannen voor waterpark Veersemeer houden Arnhem-Muiden en omgeving al jaren in spanning. Het is nog steeds niet duidelijk of het Huisjespark mag uitbreiden of niet. Een beroep bij de Raad van State werd al meer dan 2 jaar geleden ingediend. Maar er is nog steeds geen uitspraak. En dat komt doordat de Raad kampt met achterstanden en personeelstekorten. Nagelbijten dus voor de betrokkenen, zowel de boeren in de omgeving als de projectontwikkelaar. Als je kijkt naar de bezwaren, verwacht ik wel dat de rechter toch toestemming gaat geven nu. Gerro Vonk van de firma Driestar in Noordwijk hoopt op een voor hem goede afloop. Hij is in afwachting van een uitspraak van de Raad van State over zijn plannen voor waterpark Veersemeer. Driestar wil het park renoveren en flink uitbreiden. Maar Marco van het Westeinde uit Arnhem-Muiden tekent de bezwaren aan. Het is uiteraard voor ons hartstikke spannend. Ik bedoel, maar mijn bedrijfsvoering hangt er vanaf. Ons mooi genot hangt er ook vanaf. Maar ik vind het wel gunstig dat de rechters er serieus naar kijken en de tijd ervoor nemen om tot een juiste uitspraak te komen. Waterpark Veersemeer en camping De Witte Raaf liggen er sinds het faillissement troosteloos bij. Driestar kwam al in 2018 met de eerste renovatieplannen, maar na meer dan 5 jaar is er nog niets gebeurd. Wel zijn er veel inloop- en inspraakavonden georganiseerd, waarna Driestar de plannen aanpaste. Het plan is er beter van geworden door de inspraak. Ik denk dat dat wel een goede zaak is geweest. Toch blijft er weerstand. Vooral tegen de uitbreiding van het park met 58 hectare op een plek waar nu akkers liggen. 2 jaar geleden stapte een aantal mensen, onder wie Marco van het Westeinde, naar de Raad van State. Maar die behandelde de zaak pas afgelopen zomer. En de uitspraak werd vorige maand voor de 2e keer uitgesteld. Voor ons is het vrij vervelend omdat ook de kosten enorm zijn gestegen in de tussentijd. Dus de bouwkosten die zijn ten opzichte van 2021 met meer dan 30% gestegen. Ook de financieringskosten zijn bijna verdrievoudigd voor het stukje wat we zouden financieren. Dus ja, op dit moment kost het ons heel veel om dat door te zetten ten opzichte van 2021 als we toen aan de gang hadden gekund. De verwachting is nu dat de Raad van State in de tweede helft van deze maand uitspraak doet. We leven in een democratie. Als de rechter zegt van zo is het goed, dan zullen we ons eigen daarbij neerleggen. Maar ja, ik verwacht wel, die problemen die zullen toch wel een keer opgelost moeten worden. Is het voor de uitspraak of na de uitspraak? En ik praat erover verder met Marcel de Kranen. Ja, Marcel, we hoorden Marco van het Westeinde het net hebben over problemen. Wat bedoelt hij dan precies? Nou, hij zegt, kijk, als dat waterpark wordt uitgebreid en het daar veel bedrijviger wordt, dan is die hele infrastructuur niet op berekend. De wegen kunnen het gewoon niet aan. Dat zeggen trouwens wel meer mensen in die omgeving. Maar voor hem als boer geldt dat hij waarschijnlijk land kwijtraakt. Wat is er aan de hand? De landingsbaan van het vliegveld daar in de buurt zal een beetje gedraaid moeten worden om te voorkomen dat die vliegtuigjes over dat waterpark gaan vliegen. Hij raakt daardoor land kwijt, zegt hij. En wat ook nog meespeelt, hij krijgt iets meer geluidsoverlast. En dat voert hij aan bij de Raad van State. Ja, er wordt al lang over gepraat, over deze plannen. Waarom duurt het eigenlijk allemaal zo lang? Nou, ten eerste heb je in Nederland altijd te maken met enorme inspraakprocedures. Maar de Raad van State heeft ook gewoon enorme achterstanden. Dat komt omdat ze vanaf 2021 meer omgevingszaken moeten behandelen. En dan hebben ze ook nog eens een personeelstekort. Nou ja, als het werk toeneemt en je hebt te weinig mensen, ja, dan krijg je dus achterstanden. En dat is de reden dat al 2 jaar geleden is dit beroep ingediend. En het is pas afgelopen zomer, 2023, behandeld. En dan wordt het ook nog eens 2 keer uitgesteld. Ja, dan stel je het geduld van mensen wel op de proef natuurlijk. Ja, stel, de Raad van State komt binnenkort met een oordeel in het voordeel bijvoorbeeld van de projectontwikkelaar. Wanneer kan het waterpark er dan staan? Schrik niet, 2032. En Driestar wilde het eigenlijk al vorig jaar 2023 af hebben. Dus een verschil van 9 jaar. Heeft ook te maken met stikstofmaatregelen die zijn ingevoerd. Je mag nu niet meer alles achter elkaar gaan bouwen. Dat gaan ze in fases doen. Dus 2 jaar en dan weer een jaar pauze. Ja, dat alles bij elkaar opgeteld zorgt voor 9 jaar. Dus ja, dat waterpark Veersemeer, dat is er voorlopig nog niet. Ja, ondanks of dat de Raad van State snel met een oordeel komt of niet. Klopt. Marcel, dankjewel.
De actiegroep Bescherm Retrangement en de projectontwikkelaar van een nieuw hotel in het centrum van het dorp hebben een akkoord bereikt. De actiegroep was fel gekant tegen de nieuwbouwplannen omdat het hotel te kolossaal zou zijn en de uitstraling van het dorp aan zou tasten. Nadat hun bezwaren door de gemeente en later ook door een rechter van tafel werden geveegd, is de actiegroep om tafel gegaan met de ontwikkelaar. Ze hebben nu afgesproken dat het hotel, dat op dit braakliggende terrein moet komen, niet 3, maar 2 bouwlagen hoog wordt. Please welcome the Juke Joints. Dit is binnenkort niet meer te horen, want de Zeeuwse band The Juke Joints stopt na 41 jaar. Dat melden de bandleden op social media. Aanleiding is onder meer de gezondheid en de leeftijd van de mannen. Ze stoppen daarom liever op het hoogtepunt dan afbouwen met gebreken, schrijven ze. In mei staat de band voor het laatst op het podium in Nederland, namelijk op het Bluesfestival in Kwadendamme. Tijdens en rond de jaarwisseling is er voor enkele tienduizenden euro schade aangericht in de Zeeuwse gemeente. Alleen de gemeenten Vlissingen, Middelburg en Rijmerswaal hebben nog geen overzicht van de schadebedragen. Vooral verkeersborden en prullenbakken moesten het ontgelden. In Terneuzen en Goes loopt de kosten op tot rond de 25.000 euro. Voor dressuur-Amazone Dinja van Lieren moet 2024 het jaar worden van haar Olympisch debuut. Bij de vorige Spelen in Tokio was ze reserve vanwege een procedurefout. En om die reden is de Kapelse extra gebrand om in Parijs de beste versie van zichzelf te tonen op het allerhoogste niveau. Parijs, Paleis van Versailles, 28 juli dit jaar. Daar moet het gebeuren voor Van Lieren. Haar debuut op de Olympische Spelen. Ik denk nu in Parijs, ja, ik denk dat de sfeer daar echt mega gaat zijn. Inderdaad, als je nu al ziet, daar zo in Versailles, ja, dat ziet er niet normaal mooi uit. Het is echt, ja, het ziet er geweldig uit. En ik denk, zeker omdat het dan in Europa is, dat je echt heel veel publiek gaat hebben. En ja, ik denk dat de Spelen in Parijs wel echt waanzinnig gaan worden. Dus ja, ik hoop daar wel bij te zijn natuurlijk. Want hoe zat het ook alweer? Van Lieren was 3 jaar geleden met haar paard Hermes geselecteerd voor de Spelen in Tokio. Maar omdat Hermes bij de Internationale Paardensportbond ingeschreven stond als Duits paard, eindigde haar Olympische droom in een nachtmerrie. Uiteindelijk mocht Van Lieren mee als een reserve, maar kwam niet in actie. Door al die pech is ze nu nog gemotiveerder. Ik wou vorige keer al heel graag en ja, dat het niet gelukt is. Kijk, die droom die blijft gewoon nog steeds staan. Dus of dat dan inderdaad nu Parijs is of misschien wel Las Vegas, die droom die blijft nog steeds staan. Dus ja, hoe dan ook wil ik in ieder geval een keer meerijden op de Olympische Spelen. Ja. En daarvoor moet het komende half jaar alles wijken. Haar paarden hadden vorig jaar wat last van blessures, maar inmiddels gaat het met zowel Hermes als Hartsuiker weer goed. Het belangrijkste is dus dat ze gewoon fit aan de start kunnen voor Parijs. Dus wat ik nu vooral ga doen is een klein beetje spaarzamer inzetten, de paarden. En iets minder mooie grote wedstrijden rijden, zodat ze dadelijk hopelijk fit zijn. De status van Van Lieren binnen de dressuurwereld is sinds Tokio ook veranderd. Ze won wereldbekerwedstrijden in Amsterdam en Mechelen en werd vergeleken met 3-voudig Olympisch kampioen Ankie van Grunsven. Ik verzin die naam ook niet zelf, dus ja, anderen verzinnen dat. En ja, goed, het maakt me eigenlijk niet echt zo heel erg druk om. Ik probeer gewoon mijn ding te doen en dat is ten eerste lekker met die paarden omgaan, dag in dag uit. En goed, dan heb je helemaal niet het gevoel dat je een boegbeeld bent of zo. Dan ben je gewoon lekker met die paarden bezig en dat is voor mij zelfs ook nog belangrijker dan de wedstrijden rijden. Dus ik moet zeggen, ik ben iedere dag gewoon ja, mijn droom hier aan het leven. Om lekker met die paarden bezig te zijn. Maar al die arbeid moet wel leiden tot een Olympische medaille. Al vindt Van Lieren het nog moeilijk in te schatten hoe groot haar kansen in Parijs zijn. Kijk, paarden die we dus nu nog niet eens kennen, die kunnen toch zomaar volgend jaar daar ineens staan. Bij Hermes en Haute Couture is het toen ook heel erg snel gegaan. Dus ja, dat kan bij andere mensen natuurlijk ook zo gaan, bij andere combinaties. Dus ja, dat is nu nog heel moeilijk te voorspellen. Welke paarden gaan er meelopen? Zijn er misschien nieuwe combinaties? En ja, dat is nu voor nu nog heel erg lastig. Klimmen over speeltoestellen, slingeren aan de ringen en klauteren op het klimrek. Vandaag deden tientallen kinderen mee aan het NK Apenkooien in Nieuwdorp. En voor de mensen die denken dat het NK het Nederlands kampioenschap is, dat is het niet helemaal. Het gaat om het Nieuwdorps kampioenschap apenkooien. Maar dat mocht de pret natuurlijk niet drukken.
omdat ik lekker mag springen en vrij rondrennen. En alles doen wat ik zelf wil. Als ik dit nou ook een keer mee wil spelen, hè? Heb je dan nog tips voor mij? Ja, misschien wel een paar. Nou, kom maar door met die tips. Nou, je moet ook een beetje hard rennen. En soms is het ook niet ouder dan een bepaald getal. Dus ik ben te oud, wil je zeggen? Misschien. Niet zware kleren dragen zoals een trui en een spijkerbroek. En heel goed zijn in rennen. Het doel van het spel is de grond niet te raken en niet getikt te worden door de tikker. Ga je de mist in, dan ben je af. De apenkooi was vandaag zo'n succes dat al nagedacht wordt over nieuwe sport- en spelmiddagen. Sommigen kennen elkaar niet eens, dus de sociale contacten worden ook beter hierdoor. Eigenlijk was het vanuit school, maar ik denk dat we het nog wel een keer vrijwillig kunnen doen. Want het loopt hartstikke goed en we zijn er heel erg blij mee. En het is heel leuk, horen we net dus. Laat maar zien hoe hard jij kan rennen. Oké. Doei. Doei. Met vorst in aantocht stijgt de schaatskoorts, ook in Zeeland. Her en der worden al schaatsbanen klaargemaakt om zo snel mogelijk open te gaan. Zoals hier in Wolvaartsdijk. Ja, dat begint zeker te kriebelen. Zo beginnen het jaar kun je niet beter beginnen. Dit is van oorsprong een voetbalveldje en wordt nu door een groepje mannen omgetoverd tot ijsbaan. En dat doen ze op eigen initiatief. Gewoon een stel gestoorde vaders die de nachtrust opofferen om de kinderen te laten schaatsen. Ook hun eigen kinderen staan gelukkig te popelen. In Krabbendijken beginnen ze vanavond met het onder water zetten van de baan. En hoe groot de kans nou daadwerkelijk is dat de schaatsen uit het vet kunnen, horen we in het weerbericht. En dat weerbericht krijg je nu. Het was vandaag vooral nog regen wat de klok sloeg. In combinatie met windvlagen was het een ronduit gure dag. Morgen ook nog vrij veel bewolking met verspreid nog wat buien bij maximaal 6 graden. De dagen erna wordt het kouder met zon en temperaturen van rond het vriespunt. En dus in de nachten lichte tot matige vorst. Ja, aan de hoeveelheid water zal het na de afgelopen maanden in ieder geval niet liggen. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Duo voor vandaag. Voor nu nog een hele fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.